sorry, ik was het even vergeten. Nee, we zijn partners, dat weet ik toch. Ik stuur die offerte vandaag door de deur uit. Nee, is oké, dat doe ik. Zeg, doe het goed aan je vrouw, Karel. Ja, dat zal ik doen. Dag, Karel. Dat doet hij nooit. Wat? De groet. Oh, nee. Zeg, soms denk ik toch wel dat hij die door heeft van ons. Wel, nee. Die heeft het veel te druk met zijn werk. En jij ook. Je moet je af en toe ontspannen. Partner. Wat is er nou? Nou, het personeel, ik zou niet graag willen dat ze erachter komen. Daar maak je anders ook nooit druk over. Je secretaresse luncht toch tot 2 uur? We moeten voorzichtig zijn. Kom. Ontspan je wat. Niemand zal wat merken. Borreltje, Kees? Joh, als Ravenstein het ziet. Maak je daar geen zorgen over. Je ligt weer te rollenbollen. Oh ja, dat is waar ook. Het is woensdag vandaag. Laten we even op de bank gaan liggen. Waar is je dochter? Die amuseert zichzelf. Op de gang. Je hebt je zwarte ondergoed aan. Voor jou. Waarom gil je zo? Wat heb je nou weer gedaan? Kom mee, er is ook altijd wat met jou.